Vanuit het ministerie van Sport en Jeugdzaken is er vandaag een workshop gehouden welke allemaal betrekking heeft op scholieren moeders. En u begrijpt het, als we hier praten over scholieren moeders, dan gaat het in deze om scholieren tienermoeders. Een project welke toch wel belangrijk is, omdat gebleken is dat wanneer deze scholieren tienermoeders niet de juiste voorlichting krijgen, niet de juiste begeleiding krijgen, zij dan vaak genoeg de schoolbanken verlaten en ook niet weten hoe zij moeten zorgen voor hun kind, omdat ze zelf ook nog jong zijn en niet berekend waren op hun taak. Vandaar dat het ministerie van Sport en Jeugdzaken samen met andere actoren nu verder gaat met dit project. Wij van TBN Prime Alert waren ook hier aanwezig en legden voor u de volgende beelden vast. Dan gaat het erom dat we dus organisaties en ministeries die zich bezighouden met de jeugd, natuurlijk toegespitst op de scholierenmoeders, vandaag bij elkaar hebben gehaald om te kijken hoe we samen de scholierenmoeders kunnen ondersteunen en ze kunnen versterken. Welke stakeholders zijn precies betrokken bij dit project? We hebben de 6 ministeries met een jeugdbeleid uitgenodigd en organisaties zoals Stichting Lobby, natuurlijk ook donororganisaties waar wij dus samen mee aan tafel kunnen gaan zitten om te kijken hoe zij ook dit project verder kunnen ondersteunen. Welk doel beoogt het ministerie hiermee? Wat willen jullie hiermee als het ware bereiken? Wat we willen bereiken is dat we dus een bredere aanpak willen hebben voor het Scholieren Moederproject. Dat we ze dus niet alleen registreren vanuit het ministerie, maar dat ze ook begeleid kunnen worden, ook voorlichting kunnen krijgen, ook tools aangereikt kunnen worden om in hun levensonderhoud te kunnen voorzien. Is er al onderzoek gedaan? Bij de presentatie is er dus een kwalitatief onderzoek gedaan. Dat wil zeggen dat we een focusgroepdiscussie hebben gehad met de moeders zelf. Om te weten van wat speelt er allemaal in hun leven. Want natuurlijk, je bent van tiener naar plotseling moeder gegaan en een heleboel is veranderd. Wat zijn de uitdagingen waarmee ze te kampen hebben? En waar hebben ze behoefte aan om in ondersteund te worden? Kunnen je voorbeelden nu? Dus de behoeftes de behoefte bijvoorbeeld is dat ze graag ook begeleid willen worden in hoe ze hun tijd bijvoorbeeld indelen. Omdat je nu student bent, je bent moeder, je hebt verantwoordelijkheden. Kleine trainingen willen ze ook hebben om zich verder te bekwamen in hun leven. Zoals studiebegeleiding, maar ook training over hoe hun kinderen op te voeden, hoe hun kinderen te voeden. Dus al dat soort dingen spelen ook een rol bij ze. En waarbij ze dus ook hebben aangegeven daarin getraind te willen worden. Je zei dat het gaat om scholieren moeders, Ja. Meisjes tussen 14 en 19 jaar die zwanger zijn geraakt. Zijn ze afgeschreven? Nee, daarom heet het project Scholieren Moeders. Nee, maar ik bedoel, maar ze willen terug naar school, toch? Ja. Zijn ze dan afgeschreven toen ze zwanger waren? Nee, ze zijn niet afgeschreven, maar na de bevalling komt er dus natuurlijk een periode waarop je school mist. Ja. Toch? En je moet een beetje aansterken, dus ze missen school. En daarna gaan ze dus gewoon terug naar school. Ja, en die meisjes worden aangemeld. Ja, die meisjes worden aangemeld. Dus het Zij zijn- die terug willen naar school. Maar het zijn niet de meisjes. Zou het niet beter zijn om de aanmelding te hebben van zodra je een tienermoeder hebt, een zwanger meisje op school, dat dat meisje direct wordt aangemeld? Gebeurt dat niet? Nee, ze worden vanuit inspectie, onderwijsinspectie naar ons toegestuurd als ze zich daar hebben aangemeld en hebben aangegeven dat ze terug willen naar school. En dan worden ze dus naar ons verwezen. Dus na de zwangerschap? Ja, na de zwangerschap. Natuurlijk is het voor ons ook van belang om te weten wie de overige tienermoeders zijn, hoe de situatie bij hun eruit ziet. Want sommigen kiezen er bewust voor om te gaan werken. Omdat ze misschien die ondersteuning van huis uit of zo niet krijgen. En dus de school moeten verlaten. Dus daarom zei ik ook eerder van het is belangrijk om ook voorlichtingsprogramma's te hebben. Waarin we ze dus duidelijk kunnen maken van hey, als je tienermoeder bent geworden, is het nog niet het einde van de wereld. Er zijn andere mogelijkheden als je terug wil naar school en meld je bij ons aan. Zou het niet beter zijn om vanaf het moment dat zo'n meisje zwanger is, direct aan te melden?
Ja, dat kan, maar natuurlijk hebben we dan de andere instanties daarvoor nodig. Dus vandaar dat de stakeholders meeting ook heel erg belangrijk is. Want het moment waarop ze zwanger zijn, komen ze niet bij ons. Dan gaan ze misschien naar de huisarts en zijn die als eerste ervan op de hoogte. En dan zouden die ze dus kunnen adviseren om naar ons toe te gaan. Dus vandaar zie daar dus waarom de stakeholders meeting van vandaag belangrijk is. Is het een landelijk project? Dan heb ik het meer over tieners die zich dan van alle districten mogen aanmelden. Ja, sowieso is het een landelijk project, maar ook daaraan hebben we gedacht van we moeten het misschien ook gaan decentraliseren. Omdat het dus ook een hele effort is voor de tienermoeders die heel ver wonen om zich aan te melden bij ons en om mee te doen aan het begeleidingstraject. Dus ook in de toekomst gaan we daaraan werken dat het gedecentraliseerd wordt, dat we bijkantoren hebben of zo, waar we dus mensen van het ministerie en ook van andere partners hebben die in de districten zelf de moeders kunnen begeleiden. Gaat het om een vrij grote groep? Voor het afgelopen jaar hebben we 165 moeders geregistreerd. En er is ook gebleken dat sommige moeders geen voorlichting of geen informatie hebben over anticonceptie. Waaraan kan het liggen en hoe kan er daaraan verandering komen? Het is niet dat ze geen informatie hebben. Ze weten wel dat er anticonceptie is, dat ervoor kan zorgen om een zwangerschap te voorkomen. Maar ze zijn niet zo goed geïnformeerd. Ik zal het woordje slecht niet gebruiken. Omdat ze allerlei verhalen erbij horen, dat je allerlei bijwerkingen krijgt waar ze bang voor zijn. Dus ook in dat kader gaan we dus instanties benaderen om de juiste informatie aan ze te geven. Mevrouw Birgit, het is een doorstaat, zei je. Ja. Maar waar gaat hij nu verschillen precies? Dus met voorbeeld, zeg maar. Dus waar het nu in gaat verschillen is dat we de commitment willen hebben vanuit de verschillende ministeries en de andere organisaties die zich ook bezighouden met de scholieren moeders. U vroeg binnen eigenlijk naar, ik wil niet zeggen vrijwilligers, maar begeleiders van verschillende organisaties. Maar hoe gaat dat precies in zijn werk? Oké, dus ik heb aangegeven dat we vanuit de afdeling waar we dus bezig zijn met de scholieren moeders, dat we eigenlijk geen professionals hebben die de jongeren kunnen begeleiden. Dat is natuurlijk een beroep op zich. En natuurlijk als je het serieus wil doen, ga je geen natte vingerwerk doen. Dus we hebben dus wel professionals nodig die zowel de moeders als ook de ouders van de tienermoeders professioneel kunnen begeleiden. En dus met deze workshop willen we dus nagaan wie de instanties zijn op wie we een beroep kunnen doen, ook vanuit de overheid. In voorgesprekken hebben we dus ook wel begrepen dat sociale zaken over professionals beschikt. Dus zij zouden daarin kunnen assisteren of eventueel ons personeel trainen om dus ook fully equipped het werk te kunnen doen. Oké, nu is het moeilijk om een tijd te koppelen, maar de eerstvolgende succes, zeg maar. Dus ik denk dat we het eerstvolgende succes dat voor ons realistisch nu lijkt en blijkbaar ook minder geld zal kosten is het voorlichtingsaspect naar onze doelgroep toe. Eén, van wat wij allemaal doen. En hoe wij onze doelgroep willen benaderen. En natuurlijk ook het aspect over anticonceptie. Maar in het dagelijks leven, mevrouw Birgit, waarmee zitten ze? Is dat uiteenlopend? Ja, toch wel. Maar iets dat ons is opgevallen dat toch wel bij iedereen geldt, is de tijd, kwestie tijd. Hoe deel ik mijn tijd in? Wanneer heb ik tijd? Wanneer kan ik mijn tijd indelen om te studeren? Hoe moet ik tijd besteden aan mijn kind en al dat soort dingen. Dus voor hun is dat heel erg belangrijk. Voor de rest waren het uiteenlopende dingen. De een heeft behoefte aan vervoer, de ander niet. De een heeft wel de ondersteuning van de ouders en ook de schoonouders. Dat is wel heel erg nieuw voor ons sinds we het project doen. Omdat het vaak genoeg de moeder van de tienermoeder is die de ondersteuning biedt. Maar je ziet dat er toch wel een beetje verandering is. Dat ook de schoonouders, dus de ouders van de vader, ondersteuning bieden aan de moeder. Dat zou ik net vragen, hoe is de thuissituatie meestal? Dus van huis uit krijgen ze wel heel veel ondersteuning. Bij hun gaat het er meer om dat ze beperkt zijn in hun doen en laten. Omdat ze scholierenmoeders zijn, ze werken niet. Dus ze hebben qua financiën heel veel ondersteuning nodig van de moeder of van anderen die ze willen ondersteunen. Waardoor ze dus ook geïnteresseerd zijn in bijbaantjes om ook zelf te kunnen voorzien in hun eigen behoeften.
Hoe lang rijdt het project al, mevrouw Bieke? Vanaf 2016 is het dus bij het onderdirectoraat Nationale Jongerenaangelegenheden. En eerder viel het onder een ander directoraat binnen het ministerie. En ik weet niet als ik die vraag moet stellen. We leven in een moeilijke tijd, zeg maar. Terwijl dat woord crisis niet gebruikt. Hoe tovert u met middelen? Om het zo. Dus ja, toveren doen we niet. We proberen juist te kijken naar agencies die het project kunnen ondersteunen. En eigenlijk is dat de reden waarom wij vandaag hier staan. We hebben UNICEF benaderd en zij hebben dus dit project gefinancierd. En zijn dus ook van plan om dat in de toekomst samen met ons te doen. En wat kost het project? Dit project heeft ongeveer 70.000 SRD gekost, omdat het is in 3 facetten uitgezet. Het eerste was dus het trainen van ons personeel. Het tweede traject was dus de focusgroep sessie met de scholieren moeder. En vandaag het laatste traject voor dit gedeelte. En dat is dus de meeting met de stakeholders. En gewoon concreet, de next step is dan voorlichting. Ja, de next step, dus hoe zeg je dat? Wat minder geld zal kosten, gaan we sowieso eerst aanpakken. Maar niet alleen dat, we hebben ook gekeken naar wat is concreet de behoefte van deze doelgroep nu. En we zien dat ze heel graag voorlichting willen hebben. Of tenminste, dat hebben we ook gehaald uit het onderzoek. Dat ze niet zo goed geïnformeerd zijn over anticonceptie en dat soort dingen. En dat is dus wat we nu gaan doen. Voorlichting, geen begeleiding? Ja, begeleiding sowieso, maar voor de eerste fase na deze workshop gaan we dus eerst beginnen met voorlichting. Eén, omdat we ook meerdere moeders in kaart willen brengen of beter willen gaan informeren over wat wij allemaal doen. Zodat ook anderen de gelegenheid krijgen om de school weer te gaan bezoeken. Bij de focusgroepsessies is dus ook gebleken dat er een gebrek is aan goede voorlichting over anticonceptie. Dus dat willen we sowieso ook gaan aanpakken. En natuurlijk, na vandaag weten we ook precies welke instanties we kunnen vragen voor de begeleiding van de moeders. In het verleden waren er wat moeilijkheden wat betreft de uitbetalingen. Kunnen we ervan uitgaan dat deze dus nu achter de rug zijn en het programma nu stabiel zit wat dat betreft? Dus we hopen dat na vandaag, omdat we afhankelijk zijn van stakeholders, van de mensen met wie we samen het project gaan doen. In het verleden heeft het project inderdaad heel veel geld gekost, omdat we de begeleiders moesten betalen. Want het zijn professionals en je moet ze betalen. Dus nu proberen we binnen die overheidssfeer te kijken wie de mensen zijn die professioneel kunnen begeleiden. In uw presentatie heeft het gehad dus over eigenlijk zijn toekomstplannen en daarin zag ik dus stakeholders en dan een plan van aanpak. Zou de stakeholders niet moeten voorkomen in uw plan van aanpak? Dus na vandaag komen ze sowieso erin, want dat is de bedoeling van vandaag. We willen precies weten binnen welk kader moeten we ze gaan plaatsen als het gaat om ondersteuning voor dit project.